Klinkende kleren jest en natuurlijk dat tige weer te waar. Want zo'n gistermorgen nota is er toch op plakken meer dan 24 mm vallen. En dan komt Joen vannacht en morgen er nog bij. Nou, laat ik het maar gauw op mijn berichtje zetten. Joen, bewolking en vannacht rein. En dan ruint het letter stevig. Temperaturen vannacht 9 of 10 graden. De wind west-zuidwest en die is matig ontkrachtig. De vrij krachtige of krachtige wind in het kust- en waardgebied. Dan morgen, in de maandtijd, ruint het stevig. Maar in de middag komen hier op vlucht de opklaringen vanuit het noordwesten. Wordt het droeg en komt de zinnen erbij. Vooral het tweede pad van de middag ligt het hier en daar droeg te voorin. De temperaturen zullen bij de 14 graden heen. En de wind, ja, die komt uit west tot noordwest waaien, is matig en vrij krachtig. Kan in het kust- en waardgebied nog eens even krachtig wezen. Krijgt 4 van 6. Morgen de nacht droeg waar en kon ze op mist. En dan terug naar de sneeuw. Die zucht er keurig uit. De zinnen is erbij, er is bewolking, temperatuur krijgt wat aan de lege kant van deze tijd van hier. En luidt ze om bij de 14 graden heen. De wind uit het noordwesten en het noorden waaien. En die wind is matig en vrij krachtig in het kustgebied. Ja, misschien zelfs even wat sterker. Dan zetten we terug naar het vooruitzicht. Manju, daar droeg waar, 13 of 14 graden. En de zinnen erbij, in de joentijd, in de nacht en buiken. Deze en waanzin, ja toch wel droeg waar. Bij u zat het nou liek naar een temperatuur om er bij de 14 graden heen. En restig waar. We moeten morgen maar weer even in het waarsjen.